Ja, ik ben Harry Bootsma. Mijn leeftijd is 75 jaar. Ik ben een beetje gek, zeggen ze. Dit is een Volpi. En dat is een chassis-carrosseriebouwer voor raceauto's. En hoe komt zoiets moois in Lemmer? Gewoon gekocht. Ik heb 18 hier gekocht. Mocht eigenlijk helemaal het land niet uit. Dat is een stukje erfgoed. Maar we hebben hem dus in een kist gedaan. En met een vliegtuig hier naartoe. Uit Argentinië gesmokkeld, mag ik wel zeggen. Ja, precies. Er staat een 16-cilinder Cadillac motor in. Ongeveer 500 pk. En dat gaat snoei hard. Als u uzelf nou moet omschrijven. Ja. Gewoon een lastig balletje, zegt mevrouw. Ja, gewoon. Ik ben altijd aan het verzinnen en ik doe het gewoon. Als ik wat verzin, ik denk nou, dat lijkt me wel wat, dan doe ik het. Dit is een Aston Martin. Die heb ik toen ik 17 was gekocht. En voor 900 gulden. En had ik gemaakt dat hij reed. En dan zat ik dus in de zomer, zonder rijbewijs en zonder verzekering in Spanje. En dat ging goed allemaal. Om die eerste auto te kopen voor 900 piek, liep ik Volders in Den Haag. En dat was dan 1200 brievenbussen. En met lange voortuinen. Nou, dat deed ik dus 's nachts, overdag op school. En 's nachts liep ik die Volders. Dus daar heb ik die auto van kunnen kopen. Maar er is nog heel veel vooraf ook gekke dingen allemaal. Maar goed, in ieder geval, anders wordt het allemaal veel te lang. Nou, we hebben hier nog een Bessemer. Dat is een Amerikaanse motor. Die stond in de woestijn of waar ze olie uit de grond pompten. Dus die stond voor een ja-knikker. En dat liep dag en nacht door. Het is 23 liter. En het is 20 pk. Ja, dat is ongelooflijk. Ongelooflijk, als je dat ziet, dan word je bang van. Word je bang van. En, ergens waar ik bang ben, daar ben ik ook bang van. Dat blauwe ding ook. Eigenlijk ben je dan moet je moet een mannen. En dat is dit ook. Dus u houdt er wel van als het u een beetje Spannend. Dat vind ik het mooiste. Ja, dus, een beetje op de grens. Ja, een beetje wel. Mag af en toe niet, maar ja, je moet wat. We leven allemaal in een kluitje, allemaal dezelfde kant op. Ik ga er iets buiten, meestal. Mag van mij. Ik ben Hagenees, dus het mag. Maar Hagenees mag alles zeggen en alles doen. Denken we. Wat heeft u in uw werkzame leven gedaan? Ik ben gaan tekenen, technisch tekenen. Ja, dat heb ik een aantal jaren gedaan. En ja, daar krijg ik niks meer aan. Toen kocht ik een botter. Een houten botter. Die botter die hebben we helemaal gerestaureerd in kromhout. Zeilen we mee, doen wedstrijden mee gevist. Wat ook niet mocht, met de kuil erachter en zo. Een jachtwerf gehad. In Emmeloord. En ja, dat was de jaren 80. Iedereen liet zijn bootje in het water en hadden geen geld. De jaren 80 was heel slecht. Hè. Ik denk, nou, die bootjes maar weg. Bootjesvolk, klootjesvolk, zeggen ze altijd. Dus heel veel die bootjes weg. Toen hebben we dus de autosloperij gestart. En dat hebben we 42 jaar gedaan nou. Ja, dit is schuurtje 2. En hier doen we het werk, eigenlijk het meeste werk. Het restaureren van de auto's en alles uit elkaar halen wat kapot is. En ik zie links, het is gewoon een monster. Dat is een monster, ja. Daar zijn we al 20 jaar mee bezig. Wat is het? Ja, dat is een Bentley met een Spitfire Centurion tankmotor. Dat is hetzelfde.
Alleen de Spitfire had een grote compressor er nog bij, die was die 1900 pk. Dat kan je nooit op die wielen kwijt. Dus, en een tankmotor die was bijna 700 pk. Dus die is wat rustiger, maar evengoed een monster. Nou had u het in de eerste schuur al over grenzen opzoeken. Ja. Is dit dan de overtreffende trap? Dit is het gekste ding wat we gemaakt hebben. Dus dat... en een kenteken erop, dat is ook iets... Hier kun je dus gewoon mee op straat rijden. Mag. En hoe hard gaat deze? Hoe extreem is dit? Nou, dat durven we niet. Met die overbrenging, theoretisch, moet hij ongeveer 450 km per uur rijden. Nou, dat durf ik niet. Ik durf al veel, maar dit durf ik niet. Waar is de motor? Ja, die hebben we er nu uit. Hè. De motor die was het een en ander aan kapot. En dat is dus de oude motor? Wat zei je? Dat Dit is de oude motor. Dit wordt weer de nieuwe motor. Die hebben we al laten lopen. Dus zonder injectie. Gewoon hier op die stand en op die bok. Maar het is dus een motor uit een tank? Uit een tank. Ja, het zijn gereviseerde motoren uit een tank. Wanneer moet dit project klaar zijn? Zo gauw mogelijk. Het wordt zomer. Als je zo'n ding rijdt, ja, een belevenis, dat is zoiets iets raars. Dat, ja, die kracht die voel je en die herrie om je heen, daar word je doof van. Maar goed, dat interesseert me dan niet. Weet je wel, het moet nou moet trillen. Ik kijk er natuurlijk naar uit. En dat is weer, dan gaat hij weer tekeer. Dat is het mooie. Zo. Nou nog rijden.